Deze week in Lembourgeois, swingende netwerkborrel Overtime en de beeldentuin van Château Sint-Gerlach. Dit is een autogarage in Beek. Maar vanavond is dat het decor voor een netwerkbijeenkomst. En wel onder de naam Overtime, een succesformule uit België. Overtime is een begrip in België en nu ook meer en meer aan deze kant van de grens, toch? Inderdaad, in België zijn we al 12 jaar bezig, in Maastricht een 4-tal jaren. Maar eigenlijk is Overtime echt pas bekend en succes geworden de laatste 2 jaar, kan ik zeggen. We organiseren 6 keer per jaar een editie in Maastricht, of in en rond Maastricht. En de laatste jaren worden elke edities uitverkocht, dus mogen wel zeggen, daar zijn we heel blij om. Okay. Ja. En in wezen is het een netwerkevent. Ja. Hè? Maar als ik zo boven rond kijk, dan, is anders netwerk. Dan denk ik, ja, ze gaan gewoon eens goed op stap. Niet? Ja, er zijn ook heel veel netwerkfeestjes en netwerkborrels. We proberen iets anders te zijn. Het is inderdaad een combinatie van netwerken en feesten. Wat we denken, bepaalde klanten kun je beter uitnodigen op zo'n feestje. Dat schept een band die toch misschien iets dieper gaat, iets verder gaat dan een gewoon saaie netwerkborrel. En ja, blijkt ook een succes te zijn. Ja. In wezen mikken jullie dan wellicht op meer jongere zakenmensen? Ja, dus jonge succesvolle ondernemers in de eerste plaats. We hebben ook een team van 15 ambassadeurs. En ook allemaal jonge succesvolle ondernemers uit Maastricht. Die elke maand een 10-tal, 15-tal mensen uitnodigen uit een netwerk. En dat op zich is al een leuk netwerk om te netwerken. Maar daarbij komen ook nog mensen uit België en andere mensen. En de bedoeling is om tot 9 uur, half 10 rustiger te houden. Oké, meer tijd om te praten, zal ik zeggen. En na 10 uur mag er ook gedanst worden, dat is wel de bedoeling. Na 10 uur? Ja. En sowieso stoppen we altijd om 12 uur. 12 uur, half 1 is gedaan. Maar iedereen moet morgen werken, daarom is het belangrijk om op tijd te stoppen. Voordat de dansvloer openging, was er nog een modeshow met deelname van winkels uit de regio. Is dat de nieuwe trend van Porsche, dat er gedanst gaat worden tussen de wagens? Wel, ik denk het niet, maar voor ons was het wel een ideale gelegenheid om Overtime, wat ik toch een hele mooie netwerkclub vind, grensoverschrijdend, België-Nederland, om ook hier een keertje bij Porsche Centrum Maastricht te ontvangen. Ze hebben ons al een paar keer dat gevraagd en in het begin dacht ik van, het past misschien niet bij een garagebedrijf. Maar uiteindelijk heb ik toch moeten bekennen, ja, het past er wel bij. En zeker Porsche, want Porsche is toch altijd emotie. En het is ook een snel publiek, dus in die zin past het wel bij uw merk. Hè? Wel, als we hier vanavond alle horsepower optellen, dan komen we wel een eind. En ik heb al heel leuke mensen, mooie mensen mogen ontmoeten vanavond. Dus dat matcht met elkaar. Zo, netwerken in Beek en de burgemeester was er ook bij. Ja, absoluut. Het is een fantastisch feestje en het is mooi om dit in belevend Beek, zoals we altijd noemen, om dat hier te hebben. En ja, ik ben er heel blij mee. Het ziet er mooi uit. Ja. Maar het netwerken, had u zich dat zo voorgesteld? Ik ben boven geweest, maar daar moet je toch flink je keel bij zetten, hè? Ja goed, dat hoort een beetje bij de aard van het feestje. Ik bedoel, ik kende Overtime al enige tijd. We hebben ook zelf destijds contacten gelegd om te kijken of er in Beek iets mogelijk was. Dat ook heel veel jonge ondernemers hier naar Beek toe haalt. En het feit dat het contact er is en dan hier in deze fantastische ambiance bij Porsche, ja, dat is eigenlijk denk ik al meer dan voldoende. If you can't hear what I'm trying to say.
ja, veel jonge ondernemers. Ik zie ook veel jeugdige dames die denken misschien van, och, zo'n jonge ondernemer is ook niet verkeerd. Dat klopt, dat is inderdaad. Dat is een onderdeel van een succes, denk ik wel. Ja. Dus het feest heeft meerdere kanten, zou ik maar zeggen. Ik zal zo zeggen, het is zeker geen dating-event. Daar moeten we echt voor oppassen. Maar het is wel zo, we hebben gemerkt dat het ook wel heel veel dames aantrekt. Het is een heel vrouwvriendelijk concept. En veel netwerkfeestjes hebben voornamelijk mannen. En we proberen, ik denk ook wel door het feestelijk karakter, dat ook wel meer vrouwen aantrekt. Ja, dat denk ik wel. We proberen toch half vrouwen, half man. Allee, het is wel belangrijk een goede balans te vinden, denk ik. U bent misschien al uitgenodigd op menige bruiloft, niet? Ja, er zijn al heel veel mensen, inderdaad, hè, vooral in België, omdat we daar al 12 jaar bezig zijn. Er zijn heel veel mensen die elkaar hebben leren kennen op Overtime. Klopt. De beeldenexpositie op het landgoed van Château Sint-Gerlach is dit jaar een stuk eerder begonnen dan gebruikelijk. In het kader van het evenement Kunst in Valkenburg zijn de sculpturen al in maart neergezet. Ja, het idee om een stuk vroeger te beginnen met de tuin, dus met de sculpturen buiten, is dat nog lastig? Ja, qua weer maakt er aan zich niet zoveel uit. Nee, eigenlijk niet. Het is zo dat we als KIF organiseren we al 8 jaar KIF Inside. En sinds 2 jaar buiten. En dat was... Vroeger was het alleen inside, ja. Dus KIF was binnen. Dat klopt. Maar het heette gewoon KIF. En dit jaar hebben we een naamsverandering. Omdat we tegelijkertijd buiten beginnen met Outside. Dus we hebben gekozen voor een nieuwe naam, wat heel makkelijk is voor mensen te begrijpen. KIF Inside, KIF Outside. Ja. En Inside, om het daarbij te houden, dat is in feite puur tijdens de TFAF de kunst die dus binnen wordt tentoongesteld. Ja, dat klopt. Wij organiseren KIF Inside 3 weekenden, dus het gaat een week langer door dan de TFAF. Alleen in de weekend? Nee, de hele week. De hele week, van maandag tot en met zondag. Ja. En nu dus ook buiten en dan wordt het hele zomer doorgetrokken. Ja, wij vonden als organisatie van KIF het toch wel heel goed om dit in maart al te beginnen. Dan heb je 1 keer ook alle opstart, de marketing. Nou, dat heeft zijn voordelen en het is natuurlijk de TFAF is op dat moment aanwezig. En ja, ook mijn klanten uit het hele land, uit andere landen, die zijn nu hier. En je moet het ijzer smeden. Iedereen komt dan. Hè? Je moet het ijzer smeden wanneer het warm is. Ja. Klopt. Ja. De beelden, ik moet eigenlijk zeggen de sculpturen die er nu staan, dat zijn weer andere dan vorig jaar. Ja, dat klopt. Wij zijn als Marx en Giardino, dat zijn de 2 organisatoren van KIF. De 2 galeries. Ja, de 2 galeries uit Valkenburg. Vandaar ook Kunst in Valkenburg. Ja. Wij zijn constant op zoek naar nieuwe kunstenaars die mooie monumentale sculpturen hier kunnen tentoonstellen. En een van deze is bijvoorbeeld deze Ronald Westerhuis. Nederlandse kunstenaar die internationale allure werkt voor grote bedrijven, maar ook dat mooie monumentale werk maakt. En dat heeft toch wel de uitstraling hier. Ja, vroeger als je aan beelden dacht, dan was het eigenlijk altijd brons. Maar tegenwoordig is dat heel anders. Dat zag je ook op TFAF. Er wordt van allerlei materialen worden dan sculpturen gemaakt. Hè? Ja. Dus hier ook. Bijvoorbeeld dit beeld, waar is dat van gemaakt? Dit is gemaakt van acryl, kunststof. En is wel gepatineerd, geschilderd in bronskleur, maar het is van acryl. Ja. En stel dat je zou het ook in brons laten maken, dan zal er wel een prijsverschil zijn, puur qua materiaal. Denk ik. Ja, de brons is natuurlijk heel kostbaar en er zijn heel veel kosten om het te gieten. Dus dat kan wel. Dus dit beeld kan zo besteld worden. Dat kan? Brons. In brons, ja. En dan is het 3 keer zo duur of zo? Ja, misschien wel 5 keer zo duur. Ja.
En van welk materiaal is dit gemaakt? Ja, dit is een beeld van Limburgse kunstenaar Paul Bekkers uit de collectie van Marx & Marx. En dit gedeelte is van kortenstaal. En de uilen bovenop zijn van terracotta en bewerkt met ijzeroxide. Dus het zijn allemaal verrassende materialen die wij hier presenteren. Zo op het eerste oog zou je zeggen, het is van ijzer, roestig ijzer. Ja, dat klopt. Maar dat is ook heel mooi bedacht door deze kunstenaar. Die techniek die hij toepast in al zijn beelden. Een beeldentuin op Sint-Gerlach, dat hebben jullie al langer. Maar normaal was het een stuk later dat jullie begonnen. Helemaal juist. Maar als je al zo'n mooi park hebt en je bent al vanaf eind maart, kun je dit al bieden voor de gasten. Dat betekent alleen maar extra beleving. Extra maanden waarin gasten kunnen rondkijken. Er gebeurt wel op het landgoed. Er zijn prachtige beelden. Heel trots dat het gelukt is met Beeldentuin Giardino en Marx & Marx samen. Want uiteindelijk doe je het samen. En ja, dit is het resultaat. We zijn heel erg tevreden. Super mooi.